It went really well. I am so happy I had the opportunity to represent my island, my beautiful island Bonaire. And I can assure you that everyone knows about Bonaire now through this pageant. Um, how did it go? The experience. It was a wonderful experience. I love getting to know people from other culture. So this was actually my opportunity to get to know more people, get to know other cultures, and also teach them about our norms, values, and our culture. Do you have a message for our youth that's watching you right now? Yes, as we know, tourism is a really important pillar in our economy. So I want to ask all the youngsters to please take it into consideration to help build our tourism because we need more of our Bonairean people working in the tourism industry. Een belangrijke, laten we zeggen, mijlpaal vandaag met de first runner-up Miss Tourism Internationaal. Wat kunt u ons hierover vertellen? We zijn heel trots op Sunifa voor wat ze heeft gedaan. Ze heeft Bonaire echt daarbuiten, de naam van Bonaire daarbuiten gezet. Met haar prestaties. We zijn echt blij met wat ze heeft gedaan en dankbaar aan haar ook om dat te willen doen. Het is niet makkelijk. Het is heel veel dagen van voorbereidingen, heel veel investeringen dat erin gemoeid gaat. En dat heeft ze ook gedaan voor het eiland. En we zijn heel dankbaar voor haar, voor wat ze heeft gedaan. Sunifa heeft net verteld, onze mensen moeten meer participatie in het toerisme hebben. Ja, ik ben zeker daarvoor. We hebben vanaf vorig jaar eigenlijk in het Tourism Recovery Plan aangegeven dat we ook een van de grote onderdelen daarvan is zorgen dat de mensen, de bevolking involved is in toerisme, dat ze ook de voordelen daarvan voor hunzelf ook zien. En dat betekent ook onze cultuur bijvoorbeeld. Voor heel veel jaren hebben we geïnvesteerd in natuur en er is structurele middelen voor natuurgedeelte, maar als je hetzelfde bekijkt voor een cultuur, dat is niet echt zo gebeurd. En cultuur is onze identiteit, onze mensen, onze historie en daarvoor moeten we echt investeren om dat te behouden, maar dat ook daarbuiten te zetten. De toeristen willen dat ook zien. Dat is ook een belangrijke punt waarom ze naar Bonaire komen. En als we het goed doen, als we het goed daarbuiten zetten, dan denk ik dat er meer mensen naar het eiland zullen komen daarvoor. Maar ook voor onszelf, voor onze mensen zelf, zullen ze allemaal de voordelen daarvan zien. Wij brengen toeristen naar het eiland om uiteindelijk hier voor de mensen, om de bevolking te helpen met inkomsten, betere salarissen en daarvoor doen we het. Wij moeten nu zorgen, wij hebben nu als speerpunt gezet, we willen dat de mensen betrokken zijn in toerisme, dat zij ook de voordelen daarvan zien, maar dat zij ook uiteindelijk ervan kunnen verdienen. Dus dat zijn we mee bezig voor de komende jaren, dat is een van onze prioriteiten.